2 nieuwe fondes, 2 nieuwe aanslagen, een rotonde maat verkeersveiliger worden en er komt een soort nieuw asfalt. In een meesterput van 12 dagen. Van 6 uur morgens om 10 uur jongens wordt de skiering Zuid-Bijsterhuisterveen hielendal op Kalevateren. Het is een grote meesterput worden, omdat we ons ten doel stelt hebben dat de omjouwing er zo min mogelijk last van hebben. In de zin van dat de wei dicht moet, dat de mensen er omrijden moet en dat soort dingen meer. Dus zo kwart mogelijk, maar wel veilig en verantwoord. De dijk is om het eind juli dicht voor autoverkeer. Voor fietsers maakt uiteindelijk ook alles een heel stuk veiliger worden. Er moet heel wat gebeuren. De constructie moet opnieuw opgebouwd worden. Het moet weer decennia lang, zeg ik dan maar, moet het weer mij kennen. En dus het moet echt degen en goed. Je gaat nog één keer de boel van het plak en dan moet het echt weer opnieuw goed opgebouwd worden. Dus ja, dat is wel belangrijk. Het verkeer tussen de A-Zaan en de Waarden wordt omlaat via de Waardwei en de N369 bij Droegehaam. Daarna staat de provincie bewust voor deze weekend kiezen. De schoolvakanties die ben in ingang, dus de fietsers is minder. Het verkeer neemt een beetje minder. En dat neemt wat aan, omdat toch wel een mooi meer mensen met vakantie binnen. Dus ja, dat hebben we wel bewust uitgezocht. Maar dat kan aan ze voor die orenfase, ken dat waarschijnlijk net. Dus we kunnen net altijd op de vakantie zo gaan, want het werk moet uiteindelijk ook een keer uitgevoerd worden. Dat baat in de aankomende dagen dus in 2 ploegen. Na de bouwvaak wordt de Uterwei ompakt en begint 2026 de Skiering Noord.